Maar hebben jullie er zin in? Ik zijn weer een beetje ingekakt. Hebben jullie er zin in? Oh, gaat lukken. Ja, ik vond het helemaal steeds maar dat nog één keer, want wat er nu voor ons klaar staat, dat is ook weer echt niet normaal. Dus dames en heren, zo hard je kan, hebben jullie er zin in? Alright, ladies and gentlemen, let's go to the next car catwalk show here. A 100% out the life. En jij bent er gewoon bij, hè? Ja, let's go! All the way from the UK. Ja, je hebt een stukje moeten rijden. Nou. Yes. Waar gaan we beginnen? Ja, zullen we gewoon ze staan er nog niet eens beginnen? allemaal. Ze staan er niet eens allemaal. Dan komen we weer een partij auto. Hi. Oh, ik interview deze wel. Ze verstaat nog niks van wat ik zeg. Dat is ideaal. Hi, alles goed? That's what I thought. Yeah, you speak English? Well, welcome here in Holland. Car here. Do you know what kind of car you're in? Yeah, not Mercedes. Dit is wel dat roffeltje op laat. Oh, heerlijk. I love it. You can see. Oh, you can open the front as well. Yeah, sure. Normal, or did you? Is it the normal edition, or did you add it? Aspire Automotive, everything's getting in the blue, so it's got the carbon bits from Chelsea. Like a car salesman now. You see that? Yeah, he does. He's like a fan. He knows every detail about it. Nowhere this car can't go. Love it. It is a great game. Je ziet ook heel Thank goed you. weg, hè? Oh, dit wordt in front, yeah. Have you seen the lights? Forget about the 8. What does it say? It's such a dope car. So this is definitely a dope car. The funny thing about the... Alright, good. Can we open the car? Look at this. And then how this you car... open the back door as well. It should work like this. There it goes. Hello. Oh, hi. It's one of them all. That's why I drive this one. I can imagine driving here in the Netherlands, windows down, having a nice beat on. You're totally chilling on a 420 probably. No, they know. Hey, and it's got a lot of like accents on there because it's a Mansory, right? Yeah, Mansour. So that's like the top of the top and then a little bit extra. Die extra dingetjes, het is wel echt helemaal af ook weer. Hier kan je gewoon een huis van kopen. Hier trouwens ook. Ja, van deze ook, ja.
ik zou toch voor zwart gaan. Ja, denk ik veel wassen. Ja, dat hoef je dan niet meer zelf te doen. Nee, wat denk ik? Een zwarte pak in die grijs wel. Ja, Zijn we gaan we erover? lekker toeren samen.